Goeie. Wist wat ik ben? Dat zal ik je hem vertellen. Ze nemen mij het boskwiefke. En hier ben ik. In een hol onder de beem. Wist al wel werd ik bij je in het holtje bij de beem. Vertel je hem een verhaaltje, een avontuur of mooie dream. Wist al wel werd ik bij je, dat holtje bij de beem. Mijn holtje bij de beem. Tja, maar ze zien, er hing het een boot in mijn been. Speerstra staat erop. Pff. Ik zal je maar eens vertellen hoe dat boot je kwam is. Op een dij komt er een kleurige vogel naar de bos in vliegen. Hij zocht eigenwijs om heen, of er heel wat van doel is. Zij, ja, daar zullen wij de bos gaan. Mooi, mooi, mooi. Pronto, bien, mesa, prima. Nou, aan de slag dan maar. Wat zou deze vreemde vogel van doel wezen? Was het misschien? Geer door eens even aan de kant, lietsvogeltje. Ik moet tussen bij hem controleren. Ik moet hut en ik had och zadrok. Eens even zien. Nee, net hegen nog geen uitjoch, maar even verder zien. Dit misschien. Uit bij je, ik moet je rustig omheen herinneren kennen. Concentratie. Tje, wat sexy. Nee, net dikker nog. Ja, dit is nog eens een mooie beem. Dik en heeg en een prima uitjoch. Een geschikte beem, een vername beem, al is ik het zelfs. Dus even zien. Wat zal dit alle keer? Wat zijn we nou beleven? Hé, wat maakt dat er? Houd op met dat kabaal! Geef voort, smarge vogel! Wat is er, joh? Smarge vogel? Speerstra is de naam, Spjocht Speerstra, houtbewerker. Nou, Speerstra, ik word heel gek van die houtbewerking van jou. Zie je maar een oren bij hem om in te timmeren. Bien genoeg, zo ik zou zeggen. Ik wij je hier. Oh, ik hou eens geen watjes, jongen. Ik let me net samen voortsturen, wat meen je wel? Houd eens even, ik wie hier eerst. Dit is mijn beem. Dat kan elke keer wel zeggen. Mijn vrouw komt morgen met de aaien en ik moet als een speer ontwerken om een nest voor haar te meidje. Een poerbest nest met het worden. Deze beem lijkt me nog echt heel geschikt. Het is de beste beem van de hele bos. Goed genoeg voor u alle keer. Ja, maar dat gaat samen net. Wat? Jo, begrijpen wel, ik ga nog weer de tijd om nog langer met jou te praten. Een goeie dag verder. Ik zal hem wel krijgen, die smarge smicht.
is je van? Smarige drok te maken? Hoe is het mogelijk? Zo, dat is dus weer opgelost. En nou maar gauw op bed, want ik ga morgen weer een drokke dag. Harkje wat ik nou doch zeg, harkje ja der hast hem weer. Timmer fijntje in de been, ken je mij nog wel verstaan? Drok de makker! Disse drokke liet ze spjocht, nee had lang nog net zien nocht. Slacht een godsje in de been, ken je mij nog wel verstaan? Drok de makker! Hij docht och zak goed zijn best, maakt het za een heel mooi nest. Kroept in het halsje van de beer, ken wij hem net meer verstaan. Gelukkig, gelukkig. Nou gaan we toch eens wel dichten. Ik moet deze vreun heel los aanpakken. Eens even denken. Ja. Zoek nou. Ja. Joehoe, leven, daar wie ik al. Oh, wat een prachtig nest hast maken. Oh, wat ben ik grutsk op dat mondje van mij. Wat een mooie, dikke been. Oh, en wat een geweldig uitzicht. Oh, wat zullen uw bentjes je mooi vleenen kennen. Waar is dat? Nou, welkom, vrouw Speerstra. Jou komen hier te wijen, heb ik begrepen? Nou, dan ben ik dus de boervrouw. Ongenaam. Het lijkt mij heel gezellig daar. En jou vindt het toch net slim, wel? Dat we elke dag hier een paar uurtjes repeteren van het groot beste koor. Na je weken hebben we uitviering. En ik had er zo zin hoor. Nou, als er wat is, dan jerk ik het wel nou. Boervrouw? Hoe is het mogelijk? Nou, vind je hem het mooi? Ze had je net zo lang wennen. Vrouw Speerstra wordt dezelfde dag nog verhuisje. Het boert had ze heen gelitten. Maar ik had ze nooit wegjongen.
Hoe is het mogelijk? Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.